Dit la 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 refrein zingt werkelijk iedereen met. Deze klassieker van Frits Rademacher. Deze klassieker over Wie ik nog een jongske was, zo van een jaar of 6. Toen vong ik er van alles aan en leed ik niks met rust. Zo dicht aan het trummelke en pakte mich een keukske. Zacht een man doet de geniet, ik zet tegen het heukske. Tra-la-la-la-la, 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 tra-la-la-la-la. Ik al het groter word, de schooltijd was voorbij. Dan hou ik hier wie iedereen een meisje aan in zie. Een knap gezichtske, een aardig kind, met om de kop een duikske. Ik spook dan met dat meisje af, op een of ander heukske. Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la. Wie ik later vrije ging, ach, ik was vol gooie moed. Vernomen afschied in de gang, ach, ik weet het nog zo goed. Opeens verscheen dat de schoonpapa en die zag, doe met een vluchtske. Wat moet dat met mijn dochter nu, daar in dat duistere heukske. Tra-la-la-la-la, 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 tra-la-la-la-la. Als ik dan eens bij Petrus kom en ik klop al aan zijn deur, dan zegt er: jong, kom doe maar erin, want toen steest er werkelijk heel erg goed vuur. Toen heb je toch nemens kwaad gedaan, er steekt die helemaal niks in mijn beukske. Dan zeg ik: Petrus, zet mich dan maar met ongeveer 6 engeltjes daarachter in het heukske. En nemens zeggen: tra-la-la-la-la, tra-la-la-la.